De Tour, markant punt en van 4 uit te sjen. Maar erin komt haast net in, want daar is de televisietour net verbouwd. Nee, wij hebben een calamiteitenfunctie, dus veiligheid van de apparatuur die beroekt wordt en deel zetten is door diverse operators. Die moeten wij waarborgen. Schande eens, want het uitzag is fantastisch. Je kunt alle kanten op sjen, ont in de vjetten. Dat er nou voor 1 keer iepen giet is een unieke kans. En dan ook nog voor het goede doel. De stichting Happy, wel bekend van Natasja Vroger. Happy zet zich in voor kinderen in Nederland die opgroeien in moeilijke omstandigheden. Dus kinderen voor wie het om allerlei redenen niet mee zit en die extra aandacht nodig hebben. En daarvoor organiseren wij vakanties en weekenden waarin alles draait om gezelligheid, plezier, positieve aandacht en lekker gewoon even kind zijn. De eigenaar van de Tour, het communicatiebureau Alticom, weer voort enthousiast, maar dan wel voor 1 keer. Zeker een unieke kans, want de bedoeling net dat er altijd elke jaar of regelmatig hier gaat. Dus wij houden dat bij deze 1 en 2 november. Wil je al wist wezen van een klim naar boppen, dan is het wel zaak een kaartje te reserveren, want vol is vol. Nou, we hopen zo'n beetje 1000 tot 1500 bezoekers te kunnen ontvangen. Dat is wat we in het weekend kwijt kunnen. Dus mensen kunnen naar de site gaan om kaartjes te bestellen. Kunnen ze zelf een tijdstip kiezen wat voor hun schikt. En dat kunnen ze vinden op happyview.nl. Dan hoop ik dat het heel mooi helder waar wordt. En dan kunnen we de hele omgeving zien tot Sneek, van Lemmer, hoe het Tjeukenmeer, hoe het Slotermeer. En de hele omgeving. En ik dichterbij natuurlijk. Maar dat hoop ik weer mooi te leren kennen zien.